Hallo lekkere sappige druivenbesjes van me. Welkom bij een nieuwe aflevering van Disneycraft. En hoe gaat het met jullie? Goed? Ja, dat mag ik hopen. Nee, maar ik mag het hopen, ja. Het lijkt me niet echt goed gaan als je een sappige druivenbes bent. Nou, daarom. We kijken of mensen erin trappen. Je hangt alleen maar aan een boom en je doet voor de rest niks. En je bent, misschien word je in de winter wel gepikt door een heel lief mereltje. Word je opgegeten, zit je in zijn darmkanaal. Maar laten we het daar niet over hebben. Word je uitgepest en dan lig je weer als een vlas op de grond. Wat is er, Roby? Wil je daarover praten? Word je uitgepoept op iemand? Uitgepoept? Lig je gewoon op de straat voor het rapen? Voor het rapen! En vorige keer, jullie denken, Vincent, waarom ben je niet bij het plein zoals je had gezegd? Klopt. Had er geen zin in. Nee, we hadden gewoon geen zin in. Ik had sowieso geen zin in Disneycraft. Nee. Echt? Ja, nu dacht van, nou ja, weet je, we doen het maar gewoon. Nee hoor. Ban. Altijd zin. Ban. Les ban, Vincent. Oh, geen van die dopjes? Nee, die heb ik ook speciaal geplaatst voor die versieringen. Oh, ik vond het wel leuk staan zo. Maar ze klopten niet. Ze waren random. Ze klopten niet. Random. En nu gaan we naar het warppleintje. En dan denk ik dat alle mensen ook weer komen om te kijken hoe we sneeuw gaan ruimen. Kom er zelf niet uit. We beginnen met een middelcirkeltje. En dan kunnen wij gelukkig weer het pad zien. Het leuke was dat er wel een pad was. Eigenlijk, er was wel een pad waar je doorheen kon. Kijk maar, hier was er altijd een pad. Dus je kon gewoon met droge voetjes door Disneycraft. Er waren wat delen dat het niet kon. Maar over het algemeen hadden wij wel aan jullie gedacht hoor. En hadden we wel wat paadjes sneeuw vrijgemaakt. Maar het was lastig voor de begindagen. Hadden we dat niet gedaan. Want we wisten dat er nog heel veel sneeuw ging vallen. Waardoor we zoiets hadden van ja, we kunnen wel aan de gang blijven. Maar dan liggen het er morgen weer. Dus... De sneeuwschuivers waren stuk. Oh ja, dat mag. Ja, nou ja, mag ik nu wel zeggen. Ik bedoel, het is toch al weg. Sneeuwschuivers waren inderdaad kapot. Ik ga de fontein weer laten stromen. Oh, is goed. Overstromen. Magische wijze. Okay. Magische wijze. Alles. Dat is niet goed. Alles op magische wijze. En daar in de hoek zit nog een stukje sneeuw. Sneeuw. Mocht er nou nog een stukje sneeuw in de map overblijven dat wij het vergeten zijn weg te halen, dan kan je dat altijd zelf oppeuzelen of er nog, misschien nog een sneeuwballetje van maken en naar iemand zijn hoofd gooien. Het maakt eigenlijk niet uit, maar mocht je zoiets vinden dat je denkt van nou... Ga ons niet oneindig doodspammen. Nee, ga ons niet oneindig doodspammen inderdaad, dat is een tip. Maar het kan gebeuren en als er ergens een stukje sneeuw is, dan mag je het wel een keer zeggen. En dan, wie weet, hebben wij dan toevallig wel die magische pickaxe bij de hand en kunnen wij dat weghalen voor jullie. En ook voor, ja, dus dat zou heel mooi zijn. Nou, en dit plein is interactief en wat wil dat zeggen? Je kan altijd over een pleet lopen met die paaltjes die er staan verspreid. En daar staat een stukje tekst op uit Disney films. Dus het is altijd een klein regeltje met een zinnetje. En dat kan Walt Disney zijn of Winnie de Pooh of Aladdin die dat zegt. Maar dat zie je dus ook op dat stuk tekst wat er onder in je chat verschijnt. Ja. Maar dat is heel leuk. Ja, zeker. En jullie hebben vast en zeker de singleplayer wel eens geopend met de nieuwe resource pack. Ik mag het er best wel over hebben, maar je hebt inderdaad gezien dat wij ook knuffeltjes hebben in de resource pack. En dat wij die natuurlijk ook wel een keer in de koop zetten, maar wanneer is nog niet duidelijk. Maar we gaan het wel doen, dus er is wel een soort kans dat het wel gaat gebeuren. En waarschijnlijk zal de eerste knuffel worden verkocht bij de opening van de Toy Story attractie. Omdat dat toevallig ook Buzz Lightyear is. Het poppetje. En ik kan het dan laten zien aan jullie. Moment, even geduld. Was het een die? Het was een die en daar verschijnt hij al. Kijk eens, dit is de Buzz Lightyear. Ik heb hem in mijn handen en ik plaats hem even op deze jukebox, zodat jullie goed naar hem kunnen kijken. Maar deze, ja, dit mannetje. Aanbid hem maar. Aanbid hem, ja hoor. Kijk uit, even die oppakken, Irma. Ja hoor, Irma, drinkt er nog een. Ja, Irma zit weer aan de gluwijn tijdens deze dagen. Ja, de gluwijn. Oh, ik pak hem op. Oops. En Irma, je mag hem ook eens vasthouden, hier zo. Kijk, je mag hem ook eens vasthouden. Hoe voelt dat? Kijk eens, Irma. Laat me eens kijken hoe je dat vasthoudt. Kom eens even hier. Oh, ja, er staan 10.000 mensen in. Dat gaat helemaal... Zullen we gaan vliegen, Irma? Ja. Kijk eens. Kijk hoor. Kijk eens wat een lieverd. Irma, die houdt er gewoon even vast hier in de handjes. In de drakenklauwen. Zo. In die draken. Kijk hoe hard ze hem ook vast. Hè. Als ze gewoon slaapt met de handen, dan laat ze hem gewoon niet los ook, hè? Het is gewoon ongelooflijk. Kijk, wat een schatje. Nou, hij is wel een schatje. Toch? Ja. Nou, geef maar weer terug, want dat kost genoeg geld. Zo, laten we niet allemaal slingeren. Huppakee. Ja, dat kost gewoon veel geld. Die poppen die we hebben gemaakt, toch? Leroy? Mm-hmm. Ja, kunnen natuurlijk, ja, we gaan de kosten niet vertellen met jullie, want dat is allemaal een beetje privé intern. Maar het heeft ons wel wat gekost. En die poppen gaat jullie ook wat kosten. Ja, zeker. Ja.
Helemaal uit Parijs, inderdaad. En de ene is nog zachter dan de andere. Ja. Dus wil je ermee kroelen, wil je ermee slapen? Het kan allemaal met de nieuwe Disney poppen die wij dan te koop zetten. En we hebben natuurlijk de nieuwe Simba, want dat is natuurlijk ook een heerlijke attractie aan het worden. En dan gaan we daar natuurlijk ook, komen we daar natuurlijk ook wel langs een keer. Maar we komen nu langs de Small World. Een attractie die eigenlijk een renovatie nodig heeft. Alweer, want we hebben hem één keer gerenoveerd en dat is een paar maanden geleden. Dan hebben wij de achterkant verbreed van de attractie. Dus hij is wat groter geworden qua... En hij is ook groter geworden als je binnenin zit. Dus het lijkt ook wat grotere attractie dan het beetje opgekropte gevoel. Er is heel veel sneeuw gevallen. Ja, hier is heel veel sneeuw gevallen inderdaad. Maar het is een nieuw gebied ook hier, Emma. Dus we mogen dit mogen we nog wel even laten staan, denk ik. Ja. Dat is het nieuwe piratengebied. Maar dan weten mensen, vorige keer hebben jullie wel gelachen, denk ik, in de video's. Toen we dat piratengebied gingen mooi maken. En zoals je ziet kan ik wel even snel met een kompas naar binnen in deze attractie. En dan kan ik laten zien wat er dan een beetje nieuw is. Nou, dit is het station en Leroy heeft in alle attracties het licht gedempt als de attractie gesloten is. Dus mocht de attractie open gaan, dan zal het ook al dat magische licht hier omheen allemaal gaan gloeien. En dan weet je ook dat die attractie open is. Nou, hier staan, even kijken hoor. Hier staan een paar mensen hier en ik zie ook, hier is het ook een hele grote scène. Loopt ook helemaal naar achter toe zoals je ziet. Tinkerbell staat hier, Mickey Mouse wacht je op. Het is een beetje een droomvlucht idee, de attractie. Maar een grotere variant hebben we eigenlijk gebouwd. Dus misschien dat we dit nog wel magischer gaan maken. Maar dit was de Disney Tour is natuurlijk een van de eerste attracties van het park die we eigenlijk nooit meer hebben vervangen. Het was al... Want ja, dat is zo, hè? Ja, het is gewoon... Dan is dit hele pad schoon weer. Ik ben weer helemaal klaar voor dit stukje. Ik ga eens even kijken, waar gaan we nu naartoe? Want ik denk dat we richting het Reuzenrad gaan. Ja, dat is natuurlijk een bekend plekje hier onder de brug door. Met de magische lampjes links en rechts. En er worden vragen gesteld. Vincent, waarom zitten de prullenbakken nooit vol van Disneycraft? Dat komt omdat wij een ijzersterk team hebben. En die zorgen altijd ervoor dat de prullenbakjes goed gelegen worden voor jullie. Dat is een voordeel. Nou, hier het Reuzenrad. We hebben Doolhof hebben we ooit wel gerenoveerd. Die is groter en leuker geworden met een leuk hutje waar je in kan zitten. En we hebben gewoon wat extra's toegevoegd. Het is ook wat lastiger geworden, Doolhof. Mm-hmm. En vroeger hadden wij een plugin in de server. Normaal hebben we het nooit over plugins, maar die kunnen we volgens mij vertellen. Ik weet de naam niet meer, maar dat was dus zo dat je op een itemframe een bepaalde foto kon neerzetten. Die je kon importeren. En zo had ik geloof ik iets van in de 100 foto's geïmporteerd in het park. En dat ging niet zo goed, want de server begon een beetje daardoor te laggen. Waardoor wij het eigenlijk weg moesten halen. Zonde. Jammer. Ja, het was jammer. Maar we hadden dus een Alice in Wonderland Doolhof gemaakt. Met allerlei Alice figuren die verspreid zaten over het Doolhof. Irma? Ja? Je staat trouwens achter glas hier. In Bram's moederwinkel. Ja, het is niet normaal. Ze staat weer hier. Moet je kijken. Ja, bijna weekend. Echt, hè? Bijna weekend hebben we dat weer. Jammer dit. Ja, ik heb het niet gedaan. Ik ben onschuldig, verdenk me niet. Mm-hmm. Juist ik die van dit park verdient. Ik zou jouw hoofd dus nooit gaan stelen. Geniet. Wat zei ik? En zijn eigen liedjes weer niet, hoor. Oh ja, sorry. Ja, ik heb het vaak gezongen. Ja, verdient ook. Nou, nu zit ik er wel echt in. Oh. Nou, blijf erin. Oké. Okay. Heerlijk. Nou jongens, een rustige aflevering. Nee. Hebben geen last bij van. De watershow is ook weer reisvrij. Ja? Oh, dus heerlijk. Wow. De show must go on, laten we maar zeggen. Precies. Show must en is het water daar alweer bij gevuld? Ja. En trouwens, het Reuzenrad is nooit echt aangepast ook, hè? Het Reuzenrad is wel. Ook... Eerst was hij heel dun. Oh, je klopt, we hebben hem breder gemaakt. Klopt. Irma, als we jou niet hadden, dan was deze video klopte gewoon weer voor een meter. Dankjewel. En we hadden weer 50 dislikes. Oh, je gaat ook met nou, dat valt toch heus op. Oh, je vergeet wat. Hier, nog meer. Ja, weet je, ga ik zo nog wel. Nee, ik doe het wel. Kijk, ja. Daar zijn wij vrienden voor hier. Kijk. En is dat Sneeuwwitje? En Sneeuwwitje heeft namelijk een appel en een achievement. Maar dat weten de meeste mensen wel, want die is niet te missen, die achievement. En zo zijn er nog talloze achievements die eigenlijk niet te missen zijn. Als je gewoon lekker door het park loopt. Je hoeft niet altijd overal te zoeken. Het kan ook gewoon voor je neus liggen. En hier is dus de nieuwe Simba. En de Simba is heel anders geworden. He, meer en minder hout. En wat groter, wat magischer. En ook een achievement verstopt. Die kunnen alleen de VIP's momenteel halen. En niet de bezoekers.
Jammer dit. Ik laat een stukje zien. Er komt verandering in, uiteraard. Absoluut, daar komt zeker verandering in. Uiteraard. Nou, zoals je ziet is deze bocht is ook veranderd hier zo. En ja, we gaan eens door. We gaan eens even richting... Robbie, ben jij al geweest bij de Disney Tour? Nee, nog niet. Nou, gaan we daar eens even naartoe. Want de Disney Tour heeft natuurlijk ook een grote aanpak gekregen. Want we hebben extra geld gekregen. En met dat geld hebben wij de attractie kunnen renoveren in een vernieuwd jasje. Maar we moesten wel iets slopen. Dat was een beetje de regel van ja, je mag hem renoveren. Maar dan moeten we wel een gedeelte slopen om dan de omkosten te hebben. Dus de Aladdin attractie, het Aladdin gedeelte hebben wij moeten verwijderen helaas. Al dat ijzer en zo en al die constructie die hebben we ingeleverd bij de metaalhandel. Ja. En daar kregen we nog geld voor. Dus ja. Konden we nou, dat is wel mooi. Dus niet veel, maar dus de attractie is ook ingekort een beetje. Maar dat moet de pret niet bederven, want het is wel iets heel moois dankzij Jens en Irma. En alle mensen eigenlijk van Disneycraft hebben een gedeelte gebouwd in de Disney Tour. Net als vroeger. En de Disney Tour gaat zeker met een livestream binnenkort open. Dus hou het in de gaten. Is het dan Disney Tour 2.0? Of het Disney Tour 2.0 is? Ja, dat is een goede vraag eigenlijk. Officieel wel. Officieel wel, ja. Ja. En ook de ingang is een beetje naar gekeken en... ja, het is eigenlijk binnenin heel erg veranderd. Ik kan het laten zien. Want er is nog wel een gedeelte, zeg maar, wat we... Kijk, ik laat het zien, jongens. Dit gedeelte, waar ik nu met mijn muis klik, dat is gevuld. En dit gedeelte wat je hier helemaal ziet, waar ook het mos op is gegroeid en de boomstammen en het groen, dat is allemaal leeg. Ik kan het laten zien. Hier binnenin is allemaal leeg gemaakt. En ja, we zijn bezig met het opschonen. Maar dat gaat zeker gebeuren. Kost ook weer geld. We moeten echt even een beetje letten op het geld. Zo, jullie zitten opgesloten. Ja. Ik liet mensen opsluiten. Oh. Dus altijd vandaar. Mensen opsluiten. Altijd mensen. En wat daar gebeurt, dat is de laatste scène. We hebben ook aangepast. Was eerst in een kringetje, maar het was meestal... Ik had altijd bij de Disney Tour een achtbaan gevolg. En dat hebben wij eruit gehaald, omdat het eigenlijk geen achtbaan is. Maar het is eigenlijk een heel rustig... eigenlijk een stoomtreinritje mag je het eigenlijk denk ik wel noemen. Want je gaat met een treintje ga je langs allerlei decors. En ook de decors zijn voor een groot deel aangepast. Maar het is spinnen, hè? Dus het is... Ja, dat is ook wel weer zo, dark ja. Dark ride officieel. Eigenlijk een dark ride, ja. Een stoomtrein dark, of een trein dark ride misschien wel. Hallo. En terwijl wij de Disney Tour het pad sneeuwvrij maken van allerlei water, sneeuw... Watersneeuw. Watersneeuw, ja. Wordt het wel als het smelt? Wat zeg jij, Irma? Wordt het wel als het smelt? Ja, daarom. Ik vind dat de kleren zo even. Je hebt goed opgelet op school. Dank je. Ja. Je bent wel eens buiten geweest, Irma? Ja. Goed zo. Gelukkig. De meeste Minecraft mensen hier, die komen nooit buiten. Nee. Nee, een geintje. Was jij? Nee. Zoals ik? Nee. Ik ben vorige week nog buiten geweest, Robbie. Ja, inderdaad. Ja. Vorig jaar ben ik nog vuur gestoken. Nou, ik geloof dat het hier sneeuwvrij was. En ik geloof niet dat er sneeuw op tussen de paadjes van de wandelpaadjes. Dat zijn de wandelpaadjes. En dan kan je dingen afsnijden. En dan kan je ook dingen ontdekken. Er zijn wel weinig achievements, dat kan ik je nu zeggen. Misschien komen die nog wel. Maar hier kan je dus shortcuts nemen als je geen zin hebt om een stuk te lopen. Dus dat is wel heel erg leuk dat je ook weer via twee manieren eigenlijk naar een attractie toe kan lopen. Dat is de magie. En ik ga eens kijken, waar gaat nu richting van de Simba gaan we eigenlijk naar dat gebied. En dan komen wij richting de Lion King, de Clownenval, richting de Disney of de Space Mountain natuurlijk. Noem maar op. En welke kant gaan we toe? Ik zie dat Roy al alles heeft sneeuwvrij gemaakt hier. Ik heb een heleboel gedaan hoor. Ja, ik heb ondertussen Disney Sprookjesbos ook al sneeuwvrij gemaakt. Het Sprookjesbos, kijk eens. En nou. Ik ben nu bij Clownenval. Oké, dan ga ik richting de tweede Main Street. Zo heette dat vroeger hè, de Main Street 2 eigenlijk hè. Dat is naast de Donalbaan. Oh, het waren er zoveel dat we ze moesten gaan nummeren. Ja, klopt. Klopt ja, het waren echt heel veel. Nee, maar, Main Street. Main Street, ja, Main Street kracht. Nee, maar het is ook... daarom hebben we er heel veel verwijderd ook in de stad. Fantastisch. Hier staat een stukje hek. Waar staan die vensters voor? Waar dienen die voor hier? Ja, dat was echt hek. Wat de hek? Wat de... Dat ik ben gehackt, Vincent. Ja, ik zie het, ja. Dat was eerst een wak. Een wak? Oh. Ja, wak. Nou, kijk eens. Wak? Wak? Wak, zeg je? Wak, I do. Oké, dan ga ik in het Sprookjesbos. Oh, je hebt het Sprookjesbos helemaal gedaan, Leroy. Ja. Oké, dan ga ik richting het Wilde Westgebied, want dat zit namelijk... Maar daar ligt niks. Hey, oh, hallo. Oké.
ik zie een hele horde. Ik ga iemand het water fixen. Want hier ga je naar de Wildwesten. Dus misschien een klein beetje niet duidelijk voor de mensen. Maar dit is de Main Street. Dan moeten we dat misschien een beetje aanpassen dat het wat duidelijk wordt. Want het, ik vind het zelf nog wel een beetje vrij onduidelijk hoe je naar het Wildwestgebied gaat. Omdat je eigenlijk onder een gebouwtje door moet, heel smal. Maar hier kom je in het Wildwestgebied. En dat gaan we dus een beetje met een. Wat anders gaan we dat een keer doen. Maar het Wildwestgebied heeft ook weer nieuwe achievements gekregen. Dus dat is zeker wel leuk om daar een keer naar te kijken. Ik weet dat er niet veel attracties staan hier. En dat er nog een attractie moet geopend worden. En dat is een attractie die staat naast het lachspectakelhuisje. Dus waar de comedy shows werden gegeven. En dat heet namelijk, hier staat het. Het gaat over Roey. Stinky Speed's Goudmijn. En dat is een, ja, dat is een loopattractie. Daar is Jeffrey aan bezig geweest, Beepster. Die hebben we heel lang niet meer gezien in de server. Maar ik ben heel benieuwd. Wanneer, als hij terug is, dan hopelijk dat hij verder gaat aan die prachtige goudmijnattractie. Maar voor de mensen die het niet weten, is Beepster eventjes AFK. Of eigenlijk, AFK is misschien een beetje raar gezegd. Inactief geworden. Vandaar dat je hem niet meer zoveel ziet op de server. Net als Gehardo en... nee, die zijn gewoon weg. Maar nog wel een ode aan die mensen die natuurlijk vroeger waren. Demi, Waterdruppel. We kennen natuurlijk... Noem eens mensen. Er zijn zoveel Sammetje natuurlijk. We hebben... Shinjo, Thijs. Thijs, ja, absoluut. Top. Dat is Bardo. Bruce. Nou, Bardo heeft nooit gebouwd. Bardo. Maar hij had wel een... Hij heeft toch wel iets gebouwd. Hij heeft wel iets gebouwd. En ik mag nu niks gaan zeggen al, maar Bardo gaat wel een keertje weer komen naar de server. En wij willen een keer een video maken, namelijk Maxje 2. En omdat wij natuurlijk, het is oldschool, want Maxje 1 is meer dan 70.000 keer bekeken in totaal. En dat is best wel een leuk aantal. Dan weet je dat het succes heeft gehad. En dat het een complete het was gewoon een improvisatievideo. Dus het was eigenlijk van, ja, we hebben een doel, maar... Tijdens het maken van die video kregen wij het doel dat het wat vaster stond. Als iets van, we gaan maar lopen door Disneycraft en we zien wel. Het moest eigenlijk een Disneycraft aflevering worden. En toen hadden we op een gegeven moment dat we een zoektocht naar Maxje moesten doen. En eerst wisten we niet wie Maxje was. Was het een figuur? Was het een, dat bleek dus een hondje te zijn, geloof ik. En op een gegeven moment liep het toch allemaal goed af. En hebben we 2 afleveringen gemaakt van 40 minuten. Oftewel een complete speelfilm eigenlijk. Dus het was, dat was wel leuk toch, Irma? Ja. Ja, was jij erbij, Irma, of niet? Nee. En jij was toen helemaal nog in crew, volgens mij. Nou, toen was het pak nog ineens open. Nee. Oh. Bij deze. En Jensje heeft ook inmiddels het kanaal gejoind. Ja, mensen, ik hou alles in de gaten. En ik denk, als mensen nog sneeuw zien, dan mogen ze best wel goed gaan zoeken. Want ik denk dat bijna heel alle sneeuw weg is. Ik denk vooral in de bomen, hoor. Oh, de bomen, Of op het dak. De trees. En de daken. All I can see is just another lemon tree. Oké. Ja. Nou mensen, de volgende keer gaan we weer verder. Gaan we misschien wel weer bouwen. Of gaan we gewoon lekker door het park heen bonjouren. Maar wie weet is de volgende aflevering wel een livestream. Of in ieder geval dat er een attractie wordt geopend. En dan verwachten we natuurlijk een hoop mensen dat jullie gaan spelen bij ons. En jullie zijn natuurlijk wat van harte welkom om te joinen. Want het is allemaal gratis tenzij je geen Minecraft account hebt. Want we hebben geen Cracked. Ja, we hebben geen cracked server. En het kost maar 20 euro. Dat is toch niks, 20 euro voor Minecraft. Je kan op andere servers, je kan minigames spelen, je kan op onze pretpark server. Er zijn meerdere servers. Ik bedoel, je kan altijd lol hebben met één spelletje. Net als Garry's Mod eigenlijk. Het is eigenlijk net Garry's Mod eigenlijk. Kan je ook van alles doen. Nou, bedankt Lero voor het ja knikken. En voor het weggaan van de sneeuw. Net als Roby en Dat was Emma. De visuele ondersteuning van jouw verhaal. Absoluut. En die slap, is dat zwaar zo'n slap? En Jens is ook gekomen. Kijk eens, hallo Jens. Ja, is dat trouwens nog een sneeuwman? Een sneeuwman? Dan moet je aan Elsa vragen. Oh, of aan wie? Aan Anna of Elsa? Ja, Elsa. Weer. Anders bouw je toch gewoon een sneeuwman? Tot volgende keer. Doei doei. Doei doei. Dag.